Het oudste keerpcentrum van Ljouwert gaat goed 3 weken dicht omdat het volslijn verbouwd wordt. De Jeddere Miro, met een supermarkt, een drogisterij, een boekhandel en een slieterij, die joert om 3 uur de dwarren dicht. Rond die tijd kon er met kwatting nog goed gekocht worden in de supermarkt. Ik kwam hier aan en toen dacht ik, ze staan rijen dik voor de deur, maar dat viel heel erg mee. Mensen hadden eventjes wat tijd nodig om op gang te komen vanmorgen, denk ik. Het was koud, dus ik denk dat het mee heeft gespeeld, maar daarna ging het heel snel. Een soort schappen wienen om het middagsuren heen al aardig leeg. De houdbare producten die het oerbleven weer opslaan. Het vastgegot, dat helpt de voedselbank op. De verbouwing is neder om te zorgen dat het meer dan 40 jaar oude gebouw aan de joerduistere eersken voldocht. Maar het moet vooral moderner worden. Daar waar klanten op dit moment tegen de klok in boodschappen doen, gaan we in een nieuwe winkel met de klok mee boodschappen doen. En het grote verschil is dat als klanten zo meteen in de winkel komen, dan zal het opvallen dat waar je ook staat in de winkel, je kunt eigenlijk door de hele winkel heen kijken. Dus we hebben bewust de stellingen laag gehouden, zodat je als je binnenkomt echt een idee krijgt van en je ook makkelijker kunt oriënteren van waar je bent in de winkel. Op 8 mei gaan de winkels weer open.